Op de website cultuurinactie.nl is vanaf sneun een zondagen door in protest te zien die jaren. Bekende Nederlanders, als Paul de Leeuw en Twan Huis, presenteren het geheel en zo zijn er nog volle meer mensen die het mij doggen. De oud-gitarist Jan Kuper vindt dat de culturele sector van hem jaren mat. Maar protesteren op het Malieveld is in deze tijd geen optie. En dus zullen ze actie vieren op het internet. Bij het doel meer yield vanuit de oerheid. Wil je er 1 miljard bij, zul je echt moeten gaan roepen. Zoals de boeren dat met de trekkers op het Malieveld doen, zo doen wij dat nu in Utrecht, in de fabriek. Toen zeiden we van, wat we nog nodig zijn, we moeten livestreaming. Het moet de livestreaming moet het, in de ether. Dus we hebben de regisseur van het Songfestival benaderd, Mark Pors. Die had toch niks te doen, want het Songfestival gaat ook niet door. En die zei, ik weet hoe ik dat moet doen en ik pak dat aan en nu staat alles klaar. En dus iedereen die zowel amateur is of professional of iemand die met kunst en cultuur te maken heeft, is laat je stem horen. Daar gaat het eigenlijk om. Mensen uit de cultuurhoeken kunnen haar aanmelden en krijgen 4 minuten spreektijd via een livestream om te vertellen wat ze doggen. Wat er zo mooi aan is en wat ze nodig hebben. Dit is naar het publiek daar echt een stem die het mensen jaren litten kennen. Is maar op een heel mooi podium in Utrecht. Er werden een hele hoop mensen bij betrokken binnen net alleenig artiesten, mensen die in de spotlight staan, maar ik mensen achter de schermen, zoals geluidsmensen, grimeurs, die nog binnen in films, kappers, technici, oh ja, dat soort mensen. Want ja, die sector is natuurlijk volle breder dan wat de artiesten is maar uitstralen. De hele protestactie zal vanuit de evenementenlocatie De Fabriek in Utrecht uitgestuurd worden.